Welkom allemaal, leuk dat jullie kijken. In deze video gaan we het hebben over information medicine, de geluidstherapie die jij hebt uitgevonden, Erik. We willen wat meer uitdiepen over hoe we het kunnen inzetten, wat het betekent. Maar eigenlijk is het mooi om te starten met waarom vind jij het logisch om dit in te zetten als tool om gezonder te worden? Als ik heel eerlijk ben, de meeste mensen denken niet meteen aan geluid- of muziektherapie als inzetbare tool om je gezondheid te verbeteren. Waarom is dat voor jou zo logisch? Nou, eigenlijk is het gewoon heel logisch, omdat uiteindelijk alles is trilling, alles is energie. Alles wat waarneembaar is met ons oog, alles wat je ziet, iedere stof die er is, heeft zijn eigen trilling. Ik geef altijd maar als voorbeeld aan, waterstof heeft een golflengte van 21 centimeter. Zo kunnen we op andere planeten kijken met een sterrenkijk of daar gewoon mogelijk leven aanwezig zou zijn. Dus uiteindelijk heeft alles zijn eigen trilling, alles zijn eigen golflengte. En voorheen al, bedoel, Nikola Tesla zei al, if you want to understand the secret of the universe, think in terms of energy, vibration and frequency. Ik geloof dat de Pythagoras, die zei dat muziek is food for your body. En uiteindelijk is alles trilling. Zelfs Einstein heeft ooit eens een keer de quote gezegd, medicine of the future is going to be sound and frequency. Dus uiteindelijk alles is trilling. Alles in jouw lichaam, ieder stofje, ieder hormoon, ieder orgaan, alle onderdelen van een orgaan hebben allemaal hun eigen trilling. Dat kan niet anders, anders zou, als de lever en nier dezelfde frequentiepalet zou hebben, zou ze hetzelfde uit zijn. En dan is het zo dat op een gegeven moment, het is maar net hoe je tegen een ziekte aankijkt, maar voor ons is een ziekte eigenlijk gewoon een informatiestoring, een communicatiestoring. Als dat lang genoeg duurt, dan kun je krijg je eerst begint met disbalansen, maar als die disbalansen te lang duren, dan op een gegeven moment krijg je fysieke problemen. En het bestaat allemaal uit communicatie. En op het moment dat je die communicatie weet te herstellen, dan kan het lichaam zichzelf weer gaan helen. Dus het is heel logisch om in een met name chronische ziektes, maar ook acute ziektes, op het moment dat er miscommunicatie in het lichaam zit, ervoor proberen te zorgen dat de communicatie in het lichaam weer op gang komt en zichzelf uiteindelijk kan helen. Ja, dus je zegt een aantal dingen. Volgens mij pak je dus het stukje dat elk orgaan, elk weefsel zijn eigen frequentie heeft, die je dus daadwerkelijk in een golflengte, in meters, centimeters, wat dan ook, nanometers kan uitdrukken. Ja. En dat je ook vertrouwt en bouwt op het zelfherstellend vermogen, namelijk dat er intelligentie in het lichaam zit. Dat de lever op een bepaalde manier actief wordt en zelfs op een bepaalde manier op zijn best is, op een bepaald tijdstip en weer afneemt iets later op de dag. Dat daar die intelligentie van het lichaam in zit. En door daarop in te spelen, specifiek per orgaan of juist heel stelsel, bekend dat en alle onderdelen van organen. Het immuunsysteem heeft meerdere organen en dergelijke die daarbij betrokken zijn. Maar dat betekent dus dat die geluidstherapie van jou zich richt op bepaalde ofwel organen ofwel gewrichten. Klopt dat? Ja, of op aandoeningen, emoties, stress, noem maar op. Kijk, uiteindelijk er is niet zoveel verschil tussen iets wat op energieniveau plaatsvindt of iets wat op fysiek niveau plaatsvindt. Het is eigenlijk alleen maar een verdichting van de energie. Dus op het moment dat je met de juiste informatie gaat werken, kan het op al die niveaus ook gaan helen. Zowel op emotioneel spiritueel vlak, als op energetisch vlak, als op puur fysiek vlak. Ja, en wat ik daarvan weet is dat je komt ook uitvoerig uit de acupunctuur. Ja. Daarin gebruik je dus ook een bepaald ziektebeeld waarvan jij weet, daar is die blokkade aan gekoppeld. En dan probeer je toch fysiek op die blokkade in te spelen of te richten. Om die blokkade te verhelpen, zodat mogelijk een symptoom voor. Het is maar de vraag in verre dat fysiek is. Hè? Als je dan even over de acupunctuur gaat hebben, dat is inderdaad een heel mooi stuk om daar uit te lichten, want wat zijn nou uiteindelijk meridiaanstromen? Wat blijkt nou dat die meridianen eigenlijk echt allemaal exact verloop zijn van de fascia. En fascia, bindweefsel, daar zit eigenlijk het hele informatiepalet in. Overigens speelt water daarin de hoofdrol. Je moet het zien als de highways van informatie die loopt. Eigenlijk zie je het als glasvezel, waarbij je glasvezel heb je eigenlijk een licht en daar zit allemaal informatie op.
Daar kunnen duizenden bits aan informatie kan erop zitten. En op die manier krijg jij gewoon je informatie binnen op de computer. Ja, stroomt het snel door je lichaam. Dus wat doen op het moment dat er een blokkade ergens zit, blokkade zit in zo'n meridiaansysteem of eigenlijk in de fascia, doordat je er met een naald in gaat prikken, met een laser gaat werken, masseren, etc. Zorg je ervoor dat het weer die informatie weer door kan stromen. Ja, dus er zijn concreet hele fysieke programma's, bijvoorbeeld gewrichten, schouder, mondgebit en dergelijke. Maar je hebt dus ook wat meer programma's die gericht zijn op wellness. Als in dat je een fijnere staat van zijn ervaart. Dat ligt volgens mij dan ook weer aan bijvoorbeeld de nervus vagus en de microbioom. Kan je toelichten waarom dat belangrijk is voor bijvoorbeeld dat je je meer geaard voelt of dat je minder stress ervaart? Hoe zit die werking daar dan? Kijk, allereerst zit ook in die fysieke programma's, er zitten ook al die lagen in verwerkt. Hè? Dus het is niet zo dat wij pakken een programma van de lever, dat er alleen maar frequenties van de lever in zitten. Dat is niet zo. Daar zitten ook de energetische meridiaansystemen zitten erin van de lever. Emoties van de lever zitten. Vanuit de acupunctuur bijvoorbeeld de emoties van de lever is woede, agressie, frustratie, stress. Die hebben ook wel een eigen frequenties. Dat zit er allemaal ingebouwd. Dus eigenlijk proberen we door middel op die manier zeg maar de 3 lagen allemaal tegelijkertijd in één keer aan te pakken. Dus je moet, ik denk dat we eens een keer anders moeten leren kijken naar ons lichaam. Het lichaam heeft een fysieke kant, heeft een energetische kant, heeft een emotionele en spirituele kant. En alle 3 hebben allemaal met hetzelfde te maken erin. En daarom vind ik de acupunctuur een mooie kapstok, want daarin wordt dat duidelijk. De programma's waarbij op het emotionele vlak wordt gewerkt, bijvoorbeeld het programma Alignment, waar ik zelf een groot fan van ben, daar zitten ook fysieke onderdelen in. Bijvoorbeeld de nervus vagus, daar zitten onderdelen in van een microbioom, waardoor die communicatie tussen je hersens, het onderdelen van de hersenen, van emoties, etc., waardoor letterlijk die aarding en die energie op die manier op gang kan komen. Dus het is niet alleen maar emotioneel, spiritueel of alleen energetisch. Nee, al die vlakken lopen allemaal door. Je hebt een gezonde fysieke nervus vagus nodig om letterlijk te kunnen aarden. Om een goede communicatie te krijgen tussen je tweede brein, je buik en je hersenen. Dus dat zit er allemaal op de juiste manier verwoven daarin. Overigens veranderen ze ook regelmatig. Als er nieuwe inzichten zijn, dan gaan die programma's ook veranderen. Dus het is niet een per se definitie een constante. Waarbij ik ook niet zou willen claimen dat ze 100% allemaal het enige wat er is of compleet zijn. Want anders zouden er ook nog met nieuwe frequenties bij komen. Maar volgens de huidige inzichten die we hebben, na 30 jaar speurwerk, zitten letterlijk al die frequenties erbij ingebouwd. Oké. En ik heb ook wel eens mensen horen zeggen van, als ik wil ontspannen, dan luister ik naar klassieke muziek. Wat is nou het verschil tussen bijvoorbeeld gewoon klassieke muziek, digitaal via Spotify luisteren en de geluidsfrequenties beluisteren? Nou, het zijn eigenlijk 2 vragen. Wat is het verschil tussen digitaal en luisteren via information medicine? Laat ik met de andere vraag eigenlijk beginnen. Kijk, klassieke muziek of whatever muziek waar je van houdt, dat doet iets met je. Klaar. Ik ben een groot voorstander van muziek waar je blij van wordt, waar je iets met je emoties doet. Dat kan wel degelijk helend zijn. Dus muziek aan zich kan helend werken. Daar is genoeg onderzoek naar gedaan. Het wordt zelfs in ziekenhuizen toegepast bij chemotherapie, etc. Maar het verschil zit erin, dat is meer in de breedte. Dat is wat je zelf persoonlijk ervaart als helend voor jezelf. Information medicine is eigenlijk helemaal geen mooie muziek in die zin. Het zijn tonen die allemaal overeenkomen met de onderdelen van het lichaam, van de emoties, van meridianen, etc. Van de frequenties die daarbij horen, precies, en de bijhorende. Ja. En dan heb je het verschil bij wat je zei met digitaal en zoals wij werken uiteraard ook digitaal. Maar er is wel één issue met bijvoorbeeld Spotify, is dat de data die er doorheen kan, zeg maar, dat is niet veel, waardoor letterlijk, überhaupt, je hebt al de nulletjes en de eentjes in een golf, waardoor het al geen mooie golfbeweging is. Dat is dan eenmaal wat digitaal inhoudt. Het tweede is dat er worden gedeelten van de golf afgekapt, waardoor je hersenen zelf daar muziektonen van moet maken.
Wat dus op een gegeven moment heel vermoeiend is, want dat hebben mensen niet in de gaten. Maar door naar digitale muziek te luisteren kan heel vermoeiend zijn. Zeker bij Spotify, wat allemaal rechtstreeks gestreamd wordt. Met een CD, DVD is het nog iets anders, maar ook daar zie je dat er een gebrek in zit, met name in de overtonen, de boventonen, dat er heel veel uit verdwijnt. Dat is ook de reden waarom steeds meer mensen weer overgaan naar het oude vinyl. Ja, dus je noemt nu meerdere dingen, dus dat digitaal geluid niet altijd alle informatie bevat die je zou willen hebben in de gehele geluidsgolven als het ware. Je zegt ook bepaalde boventonen zitten er niet in. Wat zijn boventonen en wat is het belang daarvan? Nou kijk, eigenlijk een zuivere toon, als je met een klankschaal of zo aantikt of een stemvork, dan hoor je een toon. Maar die toon die verdubbelt zich eigenlijk of halveert in golflengte. Dus waardoor, zeg maar, er zitten dus 7 keer hogere tonen ingebouwd. En dus ook de verkorting in die zin van die golflengtes. Dus één toon die je hoort bestaat uit meerdere tonen. En dat is alleen eigenlijk bij akoestische instrumenten. En op het moment dat, op een vinyl ook blijkbaar nog heel veel, zelfs op een cassettebandje kan het beter. Maar alles wat digitaal is, doet dat eigenlijk niet. Dus dat is ook de reden waarom we dat toen ons realiseerden dat een van de eerste taken die we hebben gedaan is om eigenlijk kunstmatig die boventonen erbij in te bouwen. Zodat het geluid weer harmonischer begon te worden. Je haalde eigenlijk dat voorbeeld aan tussen digitaal en analoog geluid als het ware. En dat de analoge versie altijd veel harmonischer klinkt omdat je ook de boventonen hebt. Ik denk dat voor de luisteraars en kijkers fijn is om gewoon een keer te horen hoe dat er dan aan toe gaat. Dus laten we dat vooral ook nu doen. Ja. Het is duidelijk, in vergelijking met mooie muziek, is dit wat anders. Ligt dat toe en waarom is dat op deze manier zo? Ja, kijk, muziek is ervoor gemaakt om je te behagen. En dat heeft natuurlijk wel zijn fysieke aspect allemaal door. Maar nogmaals, wij draaien een protocol af van de frequenties die in een bepaald probleemgebied of op het emotionele vlak, zeg maar, ding moeten doen om te kunnen herstellen daarin. En dat gebeurt dus op een andere manier, omdat het specifiek de tonen gebruikt die noodzakelijk zijn van bepaalde meridiaansystemen, de frequenties van de nieren, van een microbiome, van de darmen, net wat nodig is. Dus is niet op afgestemd van, hoe maak ik iets wat je gehoor zo fijn vindt, zo fijn mogelijk vindt, maar nee, hoe maken we iets zodat de communicatie in het lichaam weer op gang kan komen op de plek waar het mis is gegaan. Ja, daar stel je een mooi punt. Dus geluid en frequenties en dat je die allemaal hebt onderzocht. Maar dan is het ook belangrijk om te kijken van hoe kan het dan dat werkt? Zou je daar dus meer over het daadwerkelijke werkingsmechanisme kunnen vertellen? Zeker. Er zijn een aantal werkingsmechanismen die daar waarschijnlijk werkzaam zijn. Nou, eentje is via het water. Nogmaals, 70% van ons lichaam en massa is water. Maar moleculair gezien is dat 99% van ons lichaam is water. En water, dat weten we met z'n allen, als je in een zwembad onder water luistert, hoor je het geluid heel goed. Omdat namelijk water is een supergeleider voor wat geluid betreft. Nou, op het moment dat je dus tonen op je lichaam loslaat, gaat letterlijk het water in je cellen mee resoneren. John Stuart Reid heeft daar fantastisch onderzoek naar gedaan. Dat je ziet in een petrischaaltje, op het moment dat je daar een geluid in injecteert, krijg je allemaal geometrische vormen. Er ontstaat een communicatie op gang. Dus door het geluid los te laten op het lichaam, wat heel diep doordringt, daarom gebruiken we geluid onder andere, dan zie je dus dat eigenlijk al die cellen, het water in de cellen gaat mee resoneren en maakt allemaal geometrische vormen aan zich. En op die manier kun je weer cellen met elkaar laten communiceren, zodat chronische ziektes zich op termijn zouden kunnen herstellen. Ik ga niet claimen dat het altijd gaat werken of wat dan ook, maar dat is wel de gedachtegang. Ja. Buiten het feit dat er verschillende systemen in het lichaam in staat zijn om geluid om te zetten in elektromagnetische informatie. Bijvoorbeeld hemoglobine, rode bloedschijnen dat te kunnen doen. Melanine speelt ook een cruciale rol daarin.
Ze hebben zelfs melanine in onze oren zitten en die schijnt het om te kunnen zetten in elektromagnetische informatie. Het schijnt in infrarood omgezet te kunnen worden, waardoor je eigenlijk zeg maar tegelijkertijd van allerlei werelden in die zin het beste hebt. Je hebt het geluid en je neemt een stukje omzetting in de elektromagnetische informatie. Overigens zit in de speaker van Information Medicine, zit om die reden, zit daar ook een elektromagnetische antenne in, die extra wordt gegeven. En tegenwoordig hebben we melanine, want als breedbandabsorber, als ontvanger, als zender ingebouwd om zoveel mogelijk van die natuurlijke informatie aan je lichaam weer af te geven. Oké. Wat je net aanhaalt van John Stuart Reid en zijn onderzoeksgebied, kan je ook wel cymatics, dat heet cymatics. En voor de kijkers is dat zeker leuk om een keer zelf naar onderzoek te onderzoeken. Wat betekent dat dan nou in de praktijk dat de geluidsfrequenties elke dag hetzelfde zijn? Nee, dat was eigenlijk nog de moeilijkste taak erin, want een toon is één ding, maar je moet je altijd realiseren, er zijn twee verhalen die eraan vastzitten nog. A is dat je de yin en de yang toon hebt, dus als je een toon hebt, heb je altijd een tegentoon die in balans moet zijn daarin. Dus iedere toon bestaat uit de toon plus 7 overtonen, boventonen. En dan heb je de yang-toon hetzelfde. Dus bij elkaar hoor je eigenlijk, als je één toon hoort, hoor je 16 tonen. Ja? Dat geeft een beetje het golvende aspect als je ernaar luistert. En later realiseerden we ons, dus dat er eigenlijk het nooit een constante is. Hè? Je hebt allerlei bioritmes in ons lichaam zitten. Maar met name de allerbelangrijkste, of althans een van de belangrijkste, is de wisseling door het jaar heen. Van acupunctuur kennen we dat. De zomerperiode is de periode van het hart-dunne darm. Dan komt de mild-pancreas en in het najaar zit je met de element metaal, long, dikke darm, etc. Dan zie je daadwerkelijk bijvoorbeeld in de winterperiode dat de nierenergie zwakker is. Daar zit ook een ritme in. We moeten eens een keer uit, eigenlijk wat mij betreft een rare denkwijze, dat wij een constante zijn. Dat zijn we niet. We leren steeds meer dat we eigenlijk met de ritmes van de natuur moeten leven. Er zijn zelfs mensen die hebben een Nobelprijs voor gekregen die bewezen hebben dat er een circadiaans ritme bestaat. Ja. Nou, dat geldt dus niet anders dan voor die tonen. Dus die tonen die volgen eigenlijk het ritme van de positie van de zon ten opzichte van de aarde. En, nog een keer, dus die geluidsfrequenties die volgen het ritme van de afstand van de zon naar de aarde waar jij op dat moment in het jaar bent. Eigenlijk van de positie van de zon ten opzichte van de aarde. In de winter heb je de winterzonnewende, die zit helemaal laag. Dan is de zon staat veel lager dan dat die in de zomer staat die hoog. En deze vormt de analemma. Ga zelf googlen op analemma, dan zie je dat infinity is een 8. Dus in bepaalde periodes staat hij heel dicht bij die frequentie, maar iedere dag verschuift hij eigenlijk ietsje van zijn midden af, om vervolgens weer terug te gaan naar het midden. Nou, en op het moment dat je dus dat nauwkeurig afstemt, dus wat we gedaan hebben is letterlijk alle data ingebouwd, van, in die zin zeg maar van de analemma, zodat hij zich iedere dag net een beetje aanpast aan de stand van de zon. Dat wil dus zeggen dat je morgen is jouw leverfrequentie net even iets anders dan vandaag. Soms zijn het kleine verschillen, soms zijn het iets wat grotere verschillen. Maar hoe nauwkeuriger het geluid is afgestemd op het systeem wat je wil gaan behandelen, des te meer zal het lichaam het accepteren en des te sneller zal het gaan herstellen. Dus het is helaas ook niet zo dat je het geluid kunt opnemen en de volgende dag weer gaan draaien. Kan wel, dat zal wel wat doen, maar veel minder als je gewoon dat ritme blijft volgen daarin. Jij bent in de winter een ander mens dan in de zomer. In de winter behoor je iets anders te eten, dan moet je boerenkool eten, dat moet je in de zomer niet doen. Ja. Dus dat geldt daar precies hetzelfde voor. Het heeft ook heel veel te maken met de energetiek van die planten. Hoe wij zelf zijn. In de winter behoren we naar binnen te gaan, opladen en in het voorjaar weer naar buiten te komen. Ja, dus dat ritme zit er echt ingebouwd in de hele information medicine. Ja. Oké, mooi. Oké, dankjewel. Dat is enorm verhelderend, denk ik al. Voor mij is het leuk om te vertellen dat er op een gegeven moment één onderzoeker, Luc Montagnier, zelfs een Nobelprijswinnaar, toen ik zijn voorbeeld hoorde, was ik eigenlijk meteen van, oh,
Zo werkt het dus eigenlijk, ondanks dat het vrij complex is. Wat hij een keer heeft laten zien is dat als je DNA in water hebt en vervolgens er heel veel water bij doet, dat eigenlijk dat DNA niet meer in de oorspronkelijke schaaltje zit, dat als je dan intuned op dat water, dat een geluidsfrequentie met zich meebrengt. Dus zelfs als het DNA niet meer aanwezig is, dan kan dat water wel als het ware dat onthouden. Sterker nog, hij genereert een elektromagnetisch signaal wat omgezet kan worden naar geluid. Toen heeft hij dat geluid opgenomen en verstuurd naar een ander lab. Daar hebben ze datzelfde geluidsmateriaal, of eigenlijk een stukje afgespeeld in ander water. Met de bouwstenen voor DNA. En toen werd met een nauwkeurigheid van 98% die DNA-code bijna dus perfect nagebootst. Ja. Laat die even inzinken bij mij. Dus dat betekent dat water een signaal kan genereren middels geluid en een elektromagnetisch signaal. Wat ervoor zorgt dat je die zelfhelende of zelfs volledig opbouwende functie terug kan ervaren. Klopt dat? Nee, absoluut. Ja. Absoluut. Dus daarom ben ik er persoonlijk ook van overtuigd dat überhaupt information medicine aan zich, niet per definitie alleen wat wij doen uiteraard, maar dat het wel de geneeskunde van de toekomst gaat worden. De toekomst van geneeskunde zal over frequenties gaan, zal over energie gaan. Daar ben ik 100% van overtuigd. Oké. Duidelijk. Je hebt heel veel programma's in het hele systeem zitten. Hoe moet je het nou gebruiken? Is het de bedoeling dat je het 1 keer inzet voor een bepaalde klacht? Nee. Of? Nee, kijk, alles staat en valt wel een beetje met consequent gebruik. Ik doe het zelf 4-5 keer in de week tegenwoordig. Omdat ik heb gemerkt, als ik het regelmatig doe, dat het veel meer beklijft. Hè. Als ik dus, net als mijn medicijnen innemen, dat moet je om een bepaalde spiegel op te bouwen en dat het gaat beklijven, moet je dat ook langere tijd innemen. Het heeft geen zin als je magnesium in wil nemen om het maar 1 keer in de 2 weken in te nemen. Eigenlijk word ik steeds fanatieker zelf. En ik doe tegenwoordig soms de hond uit gaan laten of wat dan ook om mezelf even te behandelen. En ik merk gewoon dat mijn lichaam daar heel wel bij vaart om het te doen. Dus ook een beetje jezelf gewoon een cadeautje geven in die zin. Nou is er wel een regel dat in chronische gevallen moet je wat rustiger beginnen. Even kijken hoe het lichaam reageert. En dan kun je het geleidelijk opbouwen. En in acute gevallen kun je dus vaak en veel behandelen. Mijn hand is een mooi voorbeeld daarvan. Die was nu 5 weken geleden geloof ik. We hebben tweede, derde graads verbrand, zwart blaas erop, etc. Toen ben ik iedere dag met de frequenties trauma, fysiek, huid, regeneratie gaan behandelen op mijn hand. Nou ja, 2-3 weken later zag je er bijna niks meer van. Soms heb ik het zelfs wel 2 keer per dag gedaan. Als je de griep hebt kun je 2-3 keer per dag rustig behandelen. Ja. Of een acuut trauma. Maar bij chronisch moet je het rustiger aan gaan behandelen, rustiger aan gaan beginnen. Met kijken hoe je erop reageert. En dan kun je het gewoon opbouwen. Ja. Eén lastig ding is soms, omdat er bestaan bijna al 110 programma's op geloof ik, in ieder geval over de 100 programma's staan erop, om een keuze te maken. Want als je gaat kijken, nou die zou kunnen, die zou kunnen, die zou kunnen. Dus ik heb voor mezelf een lijstje gemaakt van 12 programma's, waarbij ik gewoon af en toe op gevoel afwissel. En wat ik heel graag doe, is een fysieke combineren met eentje meer uit de emotioneel-spirituele lijst. Omdat dan pak ik van allebei de kanten pak ik wat. Sowieso, er zijn een aantal combinaties bij elkaar die eigenlijk heel veel leuk werk kunnen doen. Als je niet weet, pak maar regeneratie en alignment bij elkaar. Er gebeurt altijd iets leuks. Trauma emotioneel in combinatie met aarding. Je kunt dan de boel een beetje losschudden, zullen we zeggen, bij je hersens en afvoeren. Die informatie, zodat makkelijker alles losgelaten wordt. Zo zijn er combinaties die heel fijn zijn om te doen. Spijsvertering. Bijna niemand in Nederland heeft meer een gezond microbioom. Nou, we hebben snoeihard kunnen aantonen met een wetenschappelijk onderzoek dat het microbioom erg in positieve zin verandert. Meer butyraat producerende bacteriën. Een toename van Akkermansia in je darmen. Dus je ziet, doordat die bacteriën toenemen, dat je geest ook beter gaat werken. Dus op alle vlakken werkt dat allemaal door. De spijsvertering is altijd leuk, er staan er gewoon vele in die in principe prima zijn om te gebruiken. Maar laat ik één ding er wel voorop stellen daarbij. Het is
we zien het als een hele mooie ondersteuning. En zeker preventief gebruik ik het heel graag. We gebruiken het bij allerlei klachten, maar het is geen medisch instrument. Dus even een disclaimer daarin. Sowieso vind ik dat er altijd bij serieuze klachten moet je naar een huisarts. Het is geen vervanger van de medicijnen van een arts of wat dan ook erbij. Het is een beetje cadeautje ode aan jezelf en we zien het als een ondersteuning, maar niet als een vervanger. En ook niet als een vervanger van een eventuele acupuncturist, chiropractor en andere geneeswijzes, etc. Het kan prima samen. Ja. Wij zien dat bij paarden, bij mensen. Je kunt acupunctuur doen, ondertussen je geluidsbehandeling en daarna eventueel je osteopathie, manuele therapie doen, etc. Het kan prima naast het reguliere circuit, omdat het op een andere manier inwerkt. Ja, ik denk dat het ook nog mooi is te zeggen, je hebt het ook uitvoerig al bij dieren gebruikt. En daarbij, iedereen snapt wel dat dieren eigenlijk niet een placebo-effect kunnen opwerken. En toch zie je dat zij, los van de andere therapieën die ze gebruiken, aanzienlijk sneller herstellen als het ware. Ja. Ik hoor je ook zeggen dat je dus zegt, voor op het moment dat je iets acuuts hebt, inderdaad met een gewricht, wat dan ook, kan je altijd inzetten. Ja. Maar aan de andere kant, je hebt ook meerdere programma's die altijd goed zijn voor algeheel welzijn als het ware. En dat laatste stukje over het microbioom, die bij de meeste mensen uit balans is, daar heb je ook wat. Ja. Dus bij mij roept het beeld op van de calendula of de arnica zalf op het moment dat ik iets heb. Zo zou je het ook kunnen zien, of eventueel een supplement, dat je eigenlijk ter ondersteuning. Ja. Dat is eigenlijk het beeld wat je wil oproepen hoe het gebruikt kan worden. Ja, nou ja, goed, het kan op alle vlakken gebruikt worden, maar ik ben er wel voorzichtig mee dat mensen denken van ik ga niet naar de dokter toe en ik ga het alleen maar met geluid doen, terwijl het misschien noodzakelijk is om naar een arts toe te gaan. Dus daarom deze disclaimer daarin. Ja. En daar misschien nog wel aan toevoegen dat wat je hebt over dieren, dat is het leuke daarvan, bij dieren en kinderen, dus die geen oordeel hebben, werkt het eigenlijk vaak sneller dan bij mensen, omdat wij natuurlijk onze twijfels hebben en van alles en nog wat. Maar het is heel breed inzetbaar. Hè? We hebben zelfs een programma voor planten erin zitten. Er zit een programma in die je kunt gebruiken voor je groentekas, voor je planten, voor et cetera. En daar zien we echt wel leuke resultaten mee. Sterker nog, ik ben steeds groter fan geworden van groepsbehandelingen. We hebben hele koeienstallen gedaan, paardenstallen, waarbij mensen gewoon boksen hebben opgehangen in de stal en een paar keer per week behandelen daarmee. En het is fascinerend om te zien hoe zo'n hele groep, en je zou het kunnen verklaren via het concept van Rupert Sheldrake en morfogenetisch veld, dat ze samen één veld hebben. En op het moment dat je dat hele veld behandelt, zie je heel snel dat die groep koeien, paarden, elkaar meeneemt om weer te gaan helen. Ja. En dat is fascinerend om te zien hoe dat functioneert. Dus weet je kunt er eigenlijk alle kanten mee op. Ja, het geeft mij het beeld, bijvoorbeeld therapeuten die werken met familieopstellingen, dan is er ook een veld. Precies. Ja. Maar er zijn dus ook meerdere therapeuten die met familieopstellingen werken, die het geluid erbij doen. Ja. En dan zeggen het gaat veel makkelijker. Veel makkelijker om het af te vloeien, et cetera, et cetera. Het is een zelfstandig ding, maar vooral ook een hulpmiddel. Ja, mooi. Ik denk dat we rond zijn in die zin dat het duidelijker is een beetje wat het is, hoe je het zou in kunnen zetten. Ik vind het ook belangrijk om nog een arts aan het woord te laten die ook hiermee werkt, René. Dus die introduceren we nu. Oké, René, fijn dat je er bent. Ik heb je net ook geïntroduceerd als een arts die werkt met information medicine, de geluidstherapie. In een brede zin voor jezelf, maar ook vooral voor mensen die je ermee mede behandelt. Ja. Hoe ziet dat er nou voor jou uit in die zin, waarom gebruik je dit? Waarom is dit een tool voor jou? Waarom is het een tool voor mij? Is omdat het in eerste instantie een hele mooie manier is en een niet-invasieve manier is om het lichaam te ondersteunen in het helingsproces. Dat vind ik al heel krachtig aan. We hebben natuurlijk al het een en ander verteld over hoe, en dat is ook mijn visie, hoe ziek worden ook een informatieverstoring die is in het lichaam. En dat kan je natuurlijk op twee manieren zien. Je hebt een acute situatie waarin je ziek wordt. Dat kan zijn, je valt, je breekt iets, je kneust iets of er is een acute infectie. Of een veel meer chronischer beeld van ziek zijn. Ik denk dat daar wel een belangrijk verschil in zit.
En je kan information medicine op beide vlakken eigenlijk inzetten. Dus stel, je valt, je kneust, je ribben, bijvoorbeeld dat lichaam gaat meteen aan de slag om dat te helen. En we hebben hele mooie programma's, information medicine programma's, om dat helingsproces, eigenlijk de juiste informatie naar het lichaam toe te sturen om dat proces te ondersteunen. Ja. En ik zie het effect wat dat heeft in de praktijk voor mensen. Maar ik heb het ook zelf ervaren. Ik heb 2 jaar geleden mijn elleboog gebroken. Moest geopereerd worden. Nou, dat wordt natuurlijk een grote blauwe opgezwollen bedoeling. Nou, dat ben ik eigenlijk meteen gaan behandelen met information medicine. En dan zie je echt veel sneller, dat zwelling afneemt, pijn afneemt, roodheid afneemt, warmte afneemt. Ja, dus dat was voor mij een heel zichtbaar proces waarin ik de ondersteuning van information medicine zelf heb ervaren. In de praktijk waarin ik het als arts inzet, zie ik ook wel acuut, maar is met name ook wel in de ondersteuning van bij chronische klachten. Dus kunnen auto-immuunaandoeningen zijn, darmklachten, chronische vermoeidheid, noem maar op. En dan is het echt een ondersteuning in de behandeling. Dus het is niet de enige pijler waar de behandeling op staat. Hè. Dus stel je hebt je hebt een auto-immuunaandoening, dan zit daar vaak een immuunsysteem die ergens overactief op reageert. Er zitten andere stresscomponenten, het microbioom speelt een belangrijke rol. Dus daar heb ik ook aandacht voor. Maar eigenlijk is information medicine daar dus een belangrijk onderdeel is. Want in een programma, bijvoorbeeld auto-immuun, zitten de frequenties in voor het immuunsysteem, voor je darmen, voor ook het emotionele aspect, wat soms het stressaspect, wat soms te maken kan hebben, of soms regelmatig te maken heeft ook met het ontstaan van auto-immuunaandoeningen. Ja. En dat zit dus op zowel omdat het op het fysieke aangrijpt, maar ook op het energetische en de emotionele laag. Ja, zie je gewoon dat je mensen daar die zichzelf met information medicine gaan behandelen, daar zichtbaar en sneller door opknappen. Ja. Nou, zo meteen wil ik het vooral ook over hebben van hoe ziet dat er dan uit. Maar laten we nu even bijvoorbeeld een hypothetisch geval. Iemand heeft inderdaad last van darmen en daardoor, of mede daardoor ook last van artrose of zo, of reuma. Vaak bekend als auto-immuunklachten. Wat zijn nou dan bijvoorbeeld programma's die jij dan aanraadt? Ja, dus het leuke is dat je dus combinaties kan maken met programma's. Vaak een combinatie van 2. Dus dan kan je inzetten bijvoorbeeld op auto-immuun. Dat is een programma auto-immuun. Maar er is ook een programma nervus vagus microbioom of spijsvertering en stofwisseling. Dan ga je heel erg werken op die darmen. En die 2 kan je combineren waardoor je zowel het auto-immuun aspect als de darmen meeneemt. Maar je kan ook zeggen, ik focus me op het auto-immuun en ik pak daar regeneratie bij. Omdat het ook gaat over het herstel bevorderen van het lichaam. Of ik pak je kan ook focussen op het moment dat er bij die auto-immuunaandoeningen gewrichtsklachten zijn. Dat je dan zegt, ik doe auto-immuun en ik pak het desbetreffende gewricht waar iemand last van heeft bij. Ja. Nou, dus zo kijk je heel specifiek naar het verhaal van degene die tegenover je zit. Waar je het beste mee kan starten. Ja. Maar je kan het heel breed inzetten. Ja, dat is precies. Want dat wilde ik ook zeggen. Van, we hebben het met Erik ook het gehad over het feit dat je het zowel acuut kan inzetten of inderdaad voor chronische ziektes. Maar stel, dat gaat beter, dan nog blijft het een mooi stukje gereedschap wat je in het alledaagse leven ook kan gebruiken. Dus stel iemand is van zijn schouderaandoening af. Wat zijn dan ook mooie programma's die je vaak meegeeft om vervolgens voor te blijven zetten? Ja, nee zeker. Dus het is niet iets wat je alleen maar inzet op het moment dat je klachten hebt. Of dat je chronisch ziek bent. Maar ik zie het een beetje als constant onderhoud van je lichaam. We leven gewoon in een tijd waarin er best wel veel druk op het lijf staat. Het zij door toxische belasting uit de omgeving, door hoge stress die we ervaren, werkdruk, drukke gezinslevens, de lat die we voor onszelf hoog hebben liggen, onverwerkte emotionele dingen, noem maar op. Alles bij elkaar legt druk op dat lichaam. En dat lichaam kan heel veel, is altijd bezig voor jou om de balans zo goed mogelijk te houden. En
om zo goed mogelijk te blijven functioneren. Maar ergens, als het te veel is, kantelt het gewoon. Hè, dan heeft het ondersteuning nodig. Precies. En dan kan, dus als je nog niet ziek bent of je hebt nog geen klachten, maar soms voel je gewoon even, ik slaap even niet zo lekker. Of ik ga door een emotioneel zware tijd heen. Of ik merk dat ik griep aan het krijgen ben, ik krijg keelpijn bijvoorbeeld. Nou, dat zijn momenten waarop je het heel specifiek kan inzetten. Ik ga het programma griep, regeneratie of sinus als je last hebt van je holtes inzetten. Maar ik zet het bijvoorbeeld zelf ook in als ik, wat ik zei, stel je merkt, het is gewoon even een drukke tijd. Ik moet echt even veel doen. Ik heb veel op mijn bordje liggen. Dan kun je heel mooi programma's, regeneratie, alignment of basisaarding en ontspanning inzetten. Zodat je eigenlijk dat lichaam helpt om niet te overvragen. Ja, niet te overvragen. Dus eigenlijk is het iedere keer weer een beetje een soort reset, een soort duwtje in de juiste richting van je helpt het lichaam om gewoon lekker door te kunnen blijven gaan. Ja. Ik wil overigens niet zeggen dat je niet dat het een soort vrijbrief is van doe niks met je stress, ga keihard werken. En dus dat blijft ingebed in een brede kader. Maar dus op die manier ondersteun je wel om gezond te blijven. En vooral dus in die preventieve hoek te zorgen dat je niet ziek wordt. Ja. En ik denk dat dat heel waardevol is, want we zijn met z'n allen gewoon niet zo gezond. Ja. Helaas. Er zijn heel veel chronische aandoeningen. Dus alles wat je kan doen om gezonder te zijn, gezond te worden, om te voorkomen dat je medicatie moet gaan gebruiken, om te voorkomen dat het de verkeerde kant op valt, is super waardevol. Ja. Oké, en stel nou iemand is blij, enthousiast en wil dit gaan incorporeren in zijn leven voor ofwel iets acuuts ofwel gewoon als preventie inderdaad. Ja. Hoe ziet dat er dan uit? Hier ligt een speakertje, ligt toe wat dat speakertje doet en hoe je de programma's kan gebruiken. Dus echt heel praktisch. Ja. Nou, laten we beginnen met de programma's. Het is een website. Die website kan je een account aanmaken. En via dat account kan je dus de programma's die je wil afspelen, die ieder programma is ieder moment anders. Dus je downloadt hem eigenlijk op je laptop of op je telefoon en vervolgens ga je hem afspelen. Zodat je een heel accuraat, de meest actuele informatie hebt voor jouw lichaam op dat moment. Belangrijk is denk ik ook om te benoemen, kijk hier ligt een speaker. Dat is een speaker die we ontwikkeld hebben om het geluid en de kwaliteit van het geluid zo goed mogelijk en zo sterk mogelijk eigenlijk over te brengen op het lichaam. Maar is niet een vereiste om information medicine te gebruiken. Dus je kan prima met een speaker die je thuis hebt, het liefst wel een speaker die je koppelt met een audiokabel aan je telefoon en aan je laptop, kan je ook de geluidsprogramma's afspelen. Dus het moet niet met deze speaker. Maar in ieder geval een therapeutische setting gebruiken wij hem wel, omdat we weten dat die speaker die brengt de trilling over, brengt elektromagnetische informatie over en we hebben in de speaker ook melanine verwerkt, wat weer eigenlijk een versterker is van het ontvangen van de informatie door je lichaam. Dus die 3 dingen samen maken eigenlijk dat je een soort hoogst haalbare behandelkwaliteit krijgt. Ja, met een uitdrukkende nadruk. Het voorbeeld heeft Erik net ook benoemd dat hij een stal koeien heeft behandeld met gewoon een grote boombox van JBL bijvoorbeeld. Ja. Dat werkt ook gewoon. Zeker. Maar het kan net een extra factor zijn in de succesvolheid bijvoorbeeld. Maar het is niet een vereiste. Het is niet een vereiste. Dus ik denk als het tegen zou houden om het te doen, dan zou ik vooral zeggen, pak wat je hebt thuis aan speaker. Liever het wel doen dan het niet doen. Ja. Want het geluid is echt een ondersteuning en heeft een positieve impact op je systeem. Ja. Dus dat is denk ik gewoon, het is een optie om de speaker te gebruiken. En het fijne is op het moment dat je een abonnement hebt, dan kan je dus elke dag, zelfs meerdere keren kan je hem gebruiken. Ja. Nu heb je een persoon die inderdaad een paar fysieke klachten heeft, daar zoom je ook op in met de aanrading van programma's, maar ze kunnen dan ook elke dag nog behandelen voor ontspanning en stress. Zeker. Ja, kijk, het algemene advies is, behandel jezelf zo'n 4 keer in de week. Dat is een beetje om de dag. Dan kan je ook wisselen. Als je bijvoorbeeld wil zeggen, ik wil mezelf voor een auto-immuunaandoening behandelen. Dan doe je dat 2 keer in de week, 3 keer in de week.
ik wil mezelf daarnaast ook meer voor ontspanning of emotioneel welzijn behandelen. Of ik wil, nou dan kan je dat erbij pakken. Het kan ook zijn dat je zegt ik heb een acuut trauma. Dan kan je jezelf een aantal dagen heel intensief behandelen. Dus we hebben bijvoorbeeld een programma trauma fysiek. En dan kan je regeneratie erbij pakken. Als je of anderzijds een behandeling in je, nou ja, noem het, je bent bij de tandarts geweest of je hebt een breuk gehad of wat dan ook, kan je het ook inzetten. En wat ook kan is gewoon kijken eens door de lijst aan programma's die er zijn. En je mag ook op gevoel kiezen. Soms zijn er dingen die eruit springen die je misschien waarvan je denkt, nou oké, ken ik nog niet, heb ik niet gedaan. Wat voor mij een mooi programma vind ik is Magdalena. Dus voor vrouwen gaat ook, dat is niet alleen voor vrouwen, sorry. Dat is voor mannen en vrouwen, maar gaat heel erg over. Bijvoorbeeld vrouwen die bijvoorbeeld PMS-klachten zouden hebben of endometriose, dan kan je dat heel mooi inzetten. Maar ook als je zwanger zou willen worden, dus dat gaat heel erg over de baarmoeder, eierstokken. Dus het is ook, stel dat je door zo'n lijst heen loopt en je ziet dat staan, je ziet een programma staan en denkt, hé, oké, nou dan kan je zo kan je er ook gebruik van maken. Dus dan kan je zo'n programma ook eerst lezen en dan snap je een beetje kijk naar de achtergrond, wat de bedoeling ieder programma is Ja. beschreven, wat zit erin, waar kan je het voor inzetten, resoneert het bij je, ja of nee, dus dat is ook een optie. Het leuke van een speaker die draagbaar is dat je dus, kijk, je kan het thuis gebruiken. Ik doe het heel vaak. Ik neem er vaak wel zelf, als ik het doe, even een moment voor. En in de behandeling natuurlijk ook. Dan gaan mensen liggen en dan is het wel even een rustmoment ook waarbij je. Maar dat hoeft niet. Dus als je zegt van, nou, wanneer ga ik nou tijd vinden om. Want gemiddeld genomen behandel je een half uur. Dat kan soms voor mensen ook voelen als van, ja, 4 keer in de week een half uur. Ik krijg mijn sportles al niet ingepland. Maar je kan het ook doen terwijl je aan het werk bent. Dus als je achter je laptop zit, kan je met een speaker wat die op je lijf legt of achter je broek, de band van je broek klemt of op welke manier je hem dan ook tegen je lichaam aan zou willen leggen, kan je terwijl je aan het werk bent of terwijl je aan het wandelen bent buiten of terwijl je het boek aan het lezen bent wat je nog wil doen, kan je het gebruiken. Dus je hoeft er niet per se een heel, weet je wel, een gekaderd moment van rust voor te hebben. Al adviseren we dat ook wel als het kan, om dat ook wel eens te doen, omdat het natuurlijk je staat van zijn. Ja. Het is ook fijn om het op die manier te kunnen gebruiken. Dus je kan het en voor het meest optimale effect per behandeling zou je kunnen zeggen van, nou, doe het 1 keer per week minimaal bijna meditatief. Ja. En de rest. Ik probeer er een beetje ook van weg te blijven eigenlijk. Ik denk als iemand dat echt niet kan of niet wil of daar geen tijd voor heeft, dan denk ik, joh, dan doe je het gewoon 4 keer in de week achter je laptop. Ik zelf vind het prettig om dat wel te doen, omdat ik ook merk dat het me dan helpt in, dat geeft echt ontspanning. Dus het is ook dan een moment van niet alleen jezelf behandelen en daarmee je lichaam ondersteunen, maar ook een momentje van even. Dat geeft echt ontspanning. Bijna altijd. Ja. Oké. Mooi, dankjewel. Ik denk dat de kijkers extreem veel wijzer zijn geworden in die zin van hoe ziet het eruit, hoe kan ik het gebruiken, wat is nou dat speakertje, het moet niet nogmaals, maar het kan een extra voordeel opleveren. Dankjewel. Graag gedaan. En bedankt voor het kijken. Iets wat we nog niet hadden gezegd is, we hebben ook de eerdere reeks opgenomen. En daarin wordt nog meer uitgelegd wat we vandaag hebben behandeld met zowel Erik als met jou. Dat informatie echt belangrijk is op de invloed op het water en daardoor onze totale gezondheid. Dus mocht je die nog niet hebben gekeken, kijk die ook zeker. Ja. Oké, dankjewel René. Super waardevol wat je hebt gedeeld. Ook je eigen verhaal en ook hoe je het zou kunnen toepassen. Is er nog iets laatste wat je zou willen vertellen of zeggen? Nou, ik denk dat het sowieso heel belangrijk is om af te sluiten met de informatie. Kijk, ik beschrijf net al in de uitleg, wij zien information medicine als een manier om je lichaam te ondersteunen in behandeling van chronische aandoeningen, acute aandoeningen, maar ook in ondersteuning van algemene gezondheid. Maar dat wil echt niet zeggen dat dat het enige is. Dus als je ergens last van hebt of je hebt een auto-immuunaandoening, die pik ik er even uit omdat we het daar net over gehad hebben. Zoek ook je huisarts op of hulp van een medisch specialist als je je zorgen maakt. Dus rijk uit. Wij staan, dus
het is niet het enige. De kracht zit hem in meerdere dingen, in de samenwerking. Dus weet dat ook ik als arts, mocht je met het gebruik van information medicine vragen hebben, stel ze aan ons. En als je je ergens zorgen over maakt, zoek je huisarts op. Mooi. Ja, fijn dat je dat nog laatst zeker deelt. En ik denk dat de kijkers nu echt wat een beter beeld hebben hoe de hele information medicine als behandeling uit zou kunnen zien. Dank jullie wel voor het kijken en hopelijk tot snel. Dankjewel.